Op zondag 3 oktober staat de 7e editie van de Venraysche Singelloop op de agenda. Voorzitter Brendan Rijsdijk ziet het op dit moment zondag in. Ja, helemaal. We zijn druk bezig met voorbereidingen, gesprekken met sponsoren. En tot nu toe positieve geluiden gehoord van een heel aantal sponsoren. Onder andere natuurlijk de hoofdsponsor. Die moet toch wel wat geld in het laadje komen. En gezamenlijk gaan wij ervoor zorgen dat wij 3 oktober ons kunnen voorbereiden voor een mooi evenement. 1 juni, dat is voor ons een beetje de datum. Dan maken we nog geen kosten en hebben we alles al voorbereid, maar hebben we verder nog niks bijzonders gedaan. Na 1 juni gaat de PR lopen en gaan we ook meer kosten maken, dingen aanschaffen enzovoort. Ja, en dat is dan een beetje het moment dat we gaan beslissen, gaan we door of niet? Maar alles staat of valt met de dan geldende coronamaatregelen en vooruitzichten. Ja, het is natuurlijk een beetje afwachten wat er gaat gebeuren, welke maatregelen allemaal getroffen gaan worden. We hopen in oktober, ja, dat is na de zomer. Ik hoorde dat Hugo de Jonge uitgesproken had, 1 juli is iedereen in ieder geval 1 keer gevaccineerd. Nou, dat betekent dat er toch wel heel veel meer mogelijk mag zijn na de zomer. Dus we hopen dat we gewoon 3 oktober volledig aan de slag kunnen. Maar ja, we moeten wel een slag om de arm houden. Het randprogramma zal grotendeels hetzelfde zijn als de laatste editie in 2019. Wat we wel willen gaan doen is wat meer aandacht schenken aan de jeugd. Bewegen is ontzettend belangrijk, vooral voor jeugd. En dat hebben we nu ook de afgelopen tijd wel mogen meemaken, dat helaas door het sporten veel jeugd niet bewogen heeft. En we willen dat graag stimuleren, dat bewegen. Dus we gaan voor de jeugd extra activiteiten ontwikkelen om hun te stimuleren om meer te bewegen. De vorige keer telde de Singelloop 1870 deelnemers. Een getal dat het evenement dit jaar ook weer hoopt te halen. Ja, dat zou heel fijn zijn. We zien onze prachtige singles zijn gevuld met mensen die veel wandelen en hardlopen. En dat juichen wij toe. Dus wij roepen ook iedereen op, jongens, ga lekker meedoen aan de Singelloop. Train naar de Singelloop toe op 3 oktober en daar maken we er een mooi feestje van. En dat feestje zal mede gebouwd worden met een aantal nieuwe gezichten. Maar gelukkig hebben we ons bestuur weer kunnen formeren. 3 nieuwe leden, dat is Mark Rutten, dat is Daphne Jansen en dat is Harry van den Berg. Dat zijn nieuwe bestuursleden die ons versterken. En als laatste nieuwe is Theo van Stokken bij ons ook nieuw erbij gekomen die het plein gaat verzorgen. Naast de deelnemers die zich vanaf 1 juni kunnen inschrijven, zoekt de stichting ook nog een aantal vrijwilligers. Alle mensen die in Venray wonen, leven en die graag een steentje bij willen dragen bij de Singelloop, roep ik hierbij op. We hebben commissieleden nodig. Natuurlijk hebben we ook heel veel vrijwilligers nodig die op de dag zelf allerlei taken verrichten, maar vooral een aantal commissieleden. Commissieleden voor de opbouw van het parcours, voor de commissie wandelen en voor de commissie veiligheid en jeugd. We hebben op 4 verschillende terreinen nog commissieleden nodig. Het heeft helemaal niet zo heel veel werk in voeten in aarde. Maar ja, er moet wel wat een en ander gebeuren. Dus als je wat tijd over hebt en je vindt het leuk om de Venraysche Singelloop te ondersteunen, mail ons naar info@venrayssesingelloop.nl.